Wij zijn in Schiedam op de World Cocktail Week. Ter ere van de World Cocktail Week hebben wij net de Sauw op het Water gehad. Leuk initiatief waarbij wij als eigen distillateur met onze drankenmerk een rondtocht in Schiedam hebben gedaan. Daarbij hebben we onze eigen drank laten proeven en natuurlijk onze eigen cocktails geserveerd. En ja, het is waanzinnig leuk geweest. Aan de ene kant hebben we bij World Cocktail Weekend heel veel verschillende workshops georganiseerd in samenwerking met de distillers. En aan de andere kant werkt de horeca heel goed mee. Er doen 10 horecazaken mee die allemaal speciale World Weekend cocktail aanbieden voor 10 euro. Maar er hoort dus wel bij dat er ook echt Schiedams gedistilleerd in moet zitten. Dus het wordt onwijs gezellig. Vanwaar dat het eigenlijk een weekend is geworden in Schiedam? Nou, wij kwamen er dus achter op 13 mei, dus International World Cocktail Day, wat het vandaag is. Alleen, ja, wij zijn natuurlijk de distilleerstad en we dachten we gaan deze gewoon meteen claimen. We maken er een heel weekend van en we zorgen dat iedereen gaat meedoen. En het is super tof om te zien dat iedereen zo enthousiast is. Molukse jenever in Schiedam. Molukse jenever in Schiedam, klopt. Ja, het is mijn vader, deel van onze roots. Dus ik kom uit Schiedam, andere deel is Molux en we zijn geboren en getogen in Schiedam. En Schiedam is natuurlijk jenever en vandaar. Het was de eerste World Cocktaildag die is georganiseerd in Schiedam. Voor herhaling vatbaar, zijn jullie er volgend jaar weer bij? Als het aan mij ligt, zijn we er volgend jaar weer bij. Super leuk om mee te maken. Heel leuk initiatief, hele leuke reacties gehad. En zeker voor herhaling vatbaar.